Wie dit nou het eerste pad van jouw huis, dat niet Strodeloog hier? Ja, ja de eerste helft. En de andere helft zit nog op een wij. En is het nou expand? Ja, van de morgen doe hier het al even te pakken. En bij waar staat dit huis nou in de tuin? Op mijn eigen. Ja, op mijn eigen. Dat je zet in jouw eigen huis in je eigen tuin? Ja. Ja. Dus dan zit je niet met 2 wenning. Wat gebeurt er dan met het andere huis? Mijn zoon die woont in dit huis. Ja, ruilen. Aha, dus dat zit erachter. Ja, ja. Moet je meer trekken, Ricardo? Hij komt zo te staan. Zo moet je staan. Daarnaast is het wel? Ja, daarnaast, ja. Ah, oké. Waarom heb je hem de verkeers om, nou ja, hoe ik het zeggen, jouw nieuwe huis bij je oude huis te zetten? Nou ja, dan haak ik ze mooi bij me heen. En dan kan je er wat op iets passen. Dan word ik ouder, hè? Waar zien huis staat er nou achter je? Mijn paak en weppers. En wat verwacht je er nou van? Want hoe is het nou haast om ja, eigenlijk mooie paken en beppen in de achtertuin te wonen? Wel gezellig, ik vind het leuk. Ja, lijkt me ook wel heel gezellig. We gaan nu ook al een jaar hier naast de Spakenbeppen wennen. Dus we weten wel een beetje hoe het is. Maar we kwamen sowieso toen we nog in Kalm wennen, ook altijd wel vaak hoe de vliegen. Dus nou is het nog makkelijker. Hè? Ja. Maar het is wel heel bijzonder. Ja. En nou is het leuk ook de bedoeling dat je hem in ieder geval, ja, je paak en bep altijd maar ik wat helpen gaan. Hoe zeg je hem dat? Hoe ga je hem ze helpen? Of wil je hem zo wel helpen? Nou, ik ga diploma's in de zwaar. Dus op zich kan ik ze helpen. Maar verder qua tuin en zo, ja, dat kan de saliet zeggen hoor. Ja, een bietskipje of zo. En had ze nog maar eens bediend, een bakje koffie of een bakje thee bij het haar willen? Ja, ik had meestal dagen betiert iets verskwallen, dus dan kan het wel. Het is al na zo'n 4 jaar onbegrijpelijk wordt voor ons. Maar het wordt nou echt. Ja, en het feit dat ze voor hem zwaar hier willen, dat zou het wel wat. Ek. Ja. Nou, de mensen hier wel voor ons kleren, ja? Ja. Wel bijzonder, want dat gebeurt net overal. Nou, ik ben best tevreden. Ja. En dat je maar een hele mooie tijd hebt op je nieuwe plakje. Ja, dankjewel. Dan da da dan dan da da da. Dan da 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 da. Han da da dan dan da da da. Dan da da da. Nieuwslezer! Visagies! Nou, we gaan een toneelstuk doen en we gaan een studio gaan we nadoen. Ik ga leiden en ik ben de baas over de film, over de omroep en ik speel dus de regisseur. 5, 4, 3... Hallo dames en heren, vandaag het nieuws van 10 maart. Spelen in Boerbergen, een nieuw speeltuintje. Kinderen zijn super blij. Ik ben Jelme en ik ben de presentator van Omroep Fries, Omroep de Bionne. Wat mag je voorlezen? Nou, het nice voorlezen en zeggen dat er iets voor beeld komt. Er is een slang ontsnapt uit de dierentuin, een cobra. Iedereen moet een hele tijd binnen blijven.
Ik ben Rogges en dit is Jessian en wij twee zijn de cameramannen. Wij hebben een nieuwe omroep in Bombergen. Onze verslaggever is ter plaatse om mensen te interviewen. Wij schakelen door naar Ruben. Ik ben Sjoerd en dat is Tine en wij doen het geluid. Hallo, dit is het weer. Het wordt 10 graden in het noordoosten. Dat kan je hier zien. Nou hebben je hem les gekregen hoe televisie maakt zien. Wat heeft geleerd hoe televisie? Ja, heel vol. Vertel eens wat. Ik weet niet meer wat. Wij zijn een visagist. Eerst wist ik net wat het was, maar we gingen het op de computer uitzocht. Dus toen wist ik het wel. Want wat is het? Dames, meisjes, make-up en soms het hiervan. Nu gaan we door naar studio 1. Hoeveel suikerklontjes? 1. Ik zei net niet voorwaarts doen. Maar zullen we vriendinnen zijn? Is het ook oors, acteren voor televisie? Ja, het is wel oors. En wat is er correct oors om? Waar moest je op letten? Je moet opletten dat het net echt fouten maakt, want dat ziet er natuurlijk net uit.